ZVL. Omroep ZVL. Ik sta hier op de prachtige oprijlaan van de kerk van Sint Anna ter Muiden in de gemeente Sluis. Hier vindt zondag een tussenstop plaats van de Koekeloerentour. Dan denkt u, wat is dat dan? Dat gaan wij eens even voor u uitzoeken. Het is een autotour langs heel veel verschillende mooie plekjes in Zeeuws-Vlaanderen. Maar ook langs heel veel kunstuitingen. Van muziek tot schilderijen, tot poëzie. Het wordt een geweldige dag. Ja, het is echt een beetje om de kunst te stimuleren en te promoten en de mensen naar de kunst te brengen. Dat klopt inderdaad. We hebben al jarenlang de cultuurprijs als luisterorganisaties uitgereikt. En we willen de kunstenaars nog meer in het zonnetje zetten en ook een podium geven om zichzelf te presenteren. Dus op deze manier denken wij dat het een prima manier kan zijn om zich te kunnen presenteren aan het publiek. En het publiek ook in contact te brengen met verschillende kunstenaars van allerlei disciplines. De inkomsten die de organisatie haalt uit het evenement worden gestoken in de promotie van de artistieke talenten uit Zeeuws-Vlaanderen. Het is natuurlijk een bekend gegeven dat de kunst en de cultuur toch wat minder mag rekenen op subsidies van allerhande instanties. En wij willen daar graag een bijdrage aan leveren, zodat er toch voldoende geld in het laadje kan verschijnen om de kunstenaars toch een podium te kunnen geven en te stimuleren om daarmee verder te gaan. Want er zijn zulke mooie initiatieven in onze streek, ja, dat willen we echt niet verloren laten gaan. Elk dubbeltje blijft in ieder geval in Zeeuws-Vlaanderen. Absoluut, absoluut. Dat gaat gewoon allemaal naar de cultuurprijs die dan 2 april uitgereikt gaat worden in Terneuzen. Dus dat is ook weer het volgende event waar we eigenlijk voor aan het sparen zijn met deze Koekeloerentour. De zogenaamde Lions Club in Zeeuws-Vlaanderen heeft het idee van de kunstzinnige autotour bedacht. Tot grote tevredenheid van deze Rogier de Jong, die als dichter betrokken is. Zeeuws-Vlaanderen heeft heel veel kunst en heel veel kunstenaars te bieden. En het is ontzettend mooi dat dat nu allemaal dankzij de Lions Zeeuws-Vlaanderen op deze manier wordt gecombineerd. Zo hoopt de organisatie het hoofddoel te kunnen bereiken. Mensen naar de kunst, kunst naar de mensen. ZVL. Omroep ZVL.